Jij hebt niet echt een hele lange speech. Ik wil er wel één ding aan toevoegen. Ik zou alleen zeggen, papa, ik hou van je. Maar ik wil ook even zeggen, alle fans die mij hebben gestemd, super bedankt. Zonder jullie was dit niet mogelijk. Oké, Jorik, daar staan we dan. Oké, Kai. Ja, maar echt even serieus, je hebt hem gewoon gewonnen. Ik heb hem gewonnen, ja, ik ben super blij. Het is een stukje erkenning, man. Ik zeg het je eerlijk, ik gunde hem ook heel veel aan Boef. Ja. Maar is het wel, is niet dat ik zeg, oh, terecht. Nou, vind ik wel. Een keertje gewoon moet gebeuren. Zo is het. Dat is het meer. Maar je hebt zelf een campagne gevoerd ook. En waarom is het zo belangrijk voor jou, deze woord? Ja, gewoon wat ik zeg, je hebt een Edison, je hebt een Oscar, je hebt een MTV Award. En er zijn nog wel een paar dingen in de wereld die heel belangrijk zijn, maar daaronder, daarbij hoort zeker wel een MTV Award. Hé, hey, we gaan naar Londen dus. Ja, we gaan samen naar Londen. Ja, zeker. Neem je pimpas en je smoking mee. Hé, hey, Tiny Tempa, ga je die nog even zien daar nu? Ik ga hem zeker uitnodigen, hij heeft mij vorig jaar meegenomen naar Rotterdam, dus ik neem hem dit jaar mee naar Londen. Gefeliciteerd, grabber, geniet ervan, ja? Dankjewel, jongens. Ja.